Voilà Paul, un petit peu l'homme du match finalement ce soir, parce que c'est vrai que quand une équipe est à 10, forcément elle subit. Oui, homme du match, je sais pas, c'est pas important pour moi. Je pense que le plus important, c'est le collectif. C'est vrai qu'à 10 contre 11, c'était compliqué à la fin, mais on a gardé la maîtrise du ballon. On a eu les occasions, on a le penalty, et c'est sûr qu'après, c'était logique que HL allait tout jouer devant. C'était compliqué à 10, notamment d'empêcher les centres. Et on l'a très bien fait, et c'est très bien. C'est important aussi moralement de remporter ce match, hein, parce qu'on sait que finalement vous êtes un petit peu avec Louvain les deux gros candidats pour cette deuxième place en finale. Ouais, c'est sûr, notamment que cette équipe nous a infligé 2 corrections avec un 0 sur 6 pour eux. Donc, enfin 6 sur 6 pour eux, un 0 sur 6 pour nous sur les premières rencontres contre eux. Nous, on avait à cœur d'enchaîner, de faire une troisième victoire consécutive parce que pour gagner des titres, faire des montées, il faut enchaîner des victoires. C'est chose faite, il reste encore 7 finales et on va aller au Berscott pour faire un résultat, c'est clair. Les 3 matchs à venir, c'est 3 matchs importants, parce qu'après le quatrième c'est de nouveau Louvain, ça pourrait être une demi-finale là, donc arriver là-bas en ayant pris le plein de confiance, ce serait idéal. Ah, bien sûr, c'est l'idéal. On va déjà prendre les matchs les uns après les autres. On ne va pas se dire qu'il y a une finale ou une demi-finale dans 4 matchs. La finale qui nous attend, c'est le prochain match. Nous, il faut vraiment qu'on ait cet état d'esprit et je pense que le coach il nous donne cet état d'esprit et on l'a vu ce soir, on a bataillé même à 10 contre 11. D'un point de vue personnel, l'arrêt aujourd'hui le plus important, c'est lequel? C'est celui sur la frappe d'Agmont, parce que les autres sont un peu, voilà, c'est beau à voir, mais je pense que celui qui est plus efficace, c'est celui sur Agmont sur le côté, où je ne sais pas si je l'arrête du pied ou de la main, ça va vite. Donc, mais voilà, j'aime pas forcément parler de moi, c'est vraiment l'équipe qui a bien défendu, donc j'ai eu un petit espace à défendre dans le but, donc c'est très bien. Frank Verkouteren, wat onthoud je vooral van vanavond? Dat we een heel volwassen prestatie hebben geleverd. Ik denk dat we in de eerste helft al een paar kansen gehad hebben. Die misschien niet helemaal goed hebben afgehandeld. En dan hebben we een schitterende reactie, denk ik, gehad. Dit was een wedstrijd voor volwassen mannen. En we hebben als mannen en vooral als team gespeeld. Als je 40 minuten, denk ik ongeveer, met 10 tegen 11 nog kunt winnen tegen OHL. Dat betekent dat je een heel goede prestatie hebt geleverd. Dus chapeau voor de jongens. Ik vond het geen penalty. Anderzijds, als je die kans krijgt van de scheidsrechter, dan moet je ze ook wel pakken. Ja, ik vond het ook geen rode kaart. En, ik moet de beelden nog eens zien. Misschien was het geen buitenspel van Torma. Ik denk dat we hebben gewonnen, weinig commentaar is. Hadden we verloren, we hadden misschien veel commentaar gehad. Ik weet ook niet wat de andere coach heeft gezegd. Maar onzichtbaar was er één persoon niet. De rest is aan jullie om in te vullen. Jullie hebben met die man minder en met die krappe voorsprong inderdaad als een heel ploeg gestreden tot het bittere einde. En eigenlijk dan zelfs nog een paar goede kansen gehad op 2-0. Ja, ik zeg het. We hebben eigenlijk de reactie gehad die we moesten hebben. We hebben compensatie gedaan die we nodig hadden om met 10 te overleven. Ik denk niet dat het onverdiend is. Je kan altijd zeggen het moest of het kan anders natuurlijk. Maar we hebben zelf nog kansen gehad om het groter te maken. En echt veel hebben we niet weggegeven. Dat je druk krijgt, dat je ballen voor de goal krijgt. Dat de keeper een paar heel goede reddingen heeft gedaan. Ja, dat is logisch tegen OHL en 10 tegen 11. Maar eigenlijk hebben we gedaan wat we moesten doen en getoond dat we op de goede weg zijn, maar dat we ook nog veel werk hebben, dat hebben we gezien. En dat is ook rekening gehouden met de rode kaart van Torma, de gele kaart extra van Taravel. Opnieuw zoeken naar de juiste opstelling naar volgende week toe. Jullie hebben, dat is misschien ook het belangrijkste, een concurrent voor die tweede periode wel ver teruggeslagen nu. Ik heb gezegd aan de jongens dat we niet naar de ander kijken. We hebben het sinds Westerlo in eigen handen. We staan in de rangschikking een punt achter, maar als je die match wint tegen die ploeg die daar staat. En ik denk dat dat het grote verschil is en het grote geloof dat we moeten hebben. Dus laat ons niet naar de ander kijken. Wij weten dat die capaciteiten hebben, dat die potentieel hebben. Dat alle wedstrijden moeilijk zullen zijn. Ik zeg wel alle wedstrijden. Maar we moeten gewoon, nu dat we het in handen hebben, ons eigen ding doen. En zien dat we ons niks te verwijten hebben en alleen maar verliezen tegen beter. En over 2 weken na Beerschot en Lierse weet jij ook heel veel meer. Ja, maar ik zou zeggen, dat is match per match te bekijken. En die laatste 5 zullen dan ook nog heel belangrijk zijn. Dus we gaan ongeveer wel weten waar dat we staan. Maar ik heb het gezegd, de voorbereiding is belangrijk, het huiswerk is belangrijk. We zien nu ook waar de problemen eventueel kunnen liggen. En daarin moeten we heel sereen en realistisch blijven. En dan zullen we zien, maar ik zou zeggen, week per week, match per match.
Maar ik zeg, de laatste 7 zullen belangrijk zijn. En niet alleen de 2 volgende.